Dubbel Battle samen met deze fucking coole man. Bruh. Yo, die mensen, welkom terug bij Pokémon Motherfucking Heart Gold. We zijn vandaag gewoon weer terug bij een nieuwe aflevering. En we gaan hier naar beneden toe. Ik weet niet wat ik moet doen, maar we zijn... Oh, kijk eens aan, daar is onze Lancy boy. What's up, baby girl, what's up? Hij is de man, is mij gewoon aan het healen, want hij denkt bij zichzelf van... Nou, Link, jouw Pokémon zijn een beetje verzwakt. Dus ik ga even jouw Pokémon healen. Dankjewel, Lens. En hier is voor mij de deur waar we zo meteen heen moeten. De radio, oké. Voor mij heeft hij... Maar hij heeft een voice recognition nodig om de pas... Oh, oké. Dus we hebben... een stem nodig om een paswoord te doen. Oké. Wat moet dan moeten? Hey, kijk, daar is Lancy weer. Lancy man, hoe is het met jouw penis? In order to unlock the door to the radio transmitter, you need the voice of a certain person. The name of the person is Petrol, the Team Rocket executive. I have found out he is hiding in their leader's office. Unfortunately though, the room is also protected with a password. Penis, we need the password to their leader's office. First. Oké, dat gaat goed komen. Want ik heb natuurlijk Heart Gold eerder gespeeld en ik weet nog aan mijn hoofd dat deze vrouw, die weet toevallig één van de twee paswoorden. Kom maar op mevrouwtje, kom maar op met je Rhyhorn. Want Bacon maakt jouw koens kapot. En dan tegen de Shellder, kom maar op, ik maak je ook eventjes dood met een Dragon Breath. Oh mijn god, lekker sterk, lekker go. Lekker, we zijn goed bezig. En één van de paswoorden is natuurlijk Slowpoke Tail. Laat ik nou net toevallig weten dat deze man hier zo ook toevallig een paswoord weet. En dat is Raticate Tail voor mij in mijn hoofd nog van vroeger. Dat Slowpoke Tail en Raticate Tail dachten, ik weet niet zeker. But we shall see. Dragon Breath on your face. Let's go. We gaan die man. Oh, so close. Waarom ben je nou niet dood? Wat doe je nou? Nee, zit op me. Dan gaan we je doodmaken met een headbutt op je gezicht. Ga weg. En hij is dood. Hoppakee. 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 Hier, Raticate Tail. Zeg je het? Raticate Tail. Even met nog mee gaan praten. De boss room is Raticate Tail. Hoppakee. I knew it. Alright, we gaan hier naar boven toe. En dan gaan we kijken waar deze hideout is. Hey, ik zie daar die man. Ik zie daar een machtige man. Maar eerst zie ik hier een trap. Even kijken wat deze trap is. Want misschien ligt hier wel een secret of zo. Ik heb gelijk, je lag een secret. En we hebben TM46 dief gekregen, dankjewel. Alright, we gaan naar die deur toe en we gaan die deur open maken. Hallo? Oh my god, Red. Echt op het laatste moment moet je ook echt komen. Punt. So, you are messing with them again? You must really like Team Rocket. Tell me, what was the guy in the cape who used Dragon-type Pokémon? My Pokémon were no match at all. I don't care that I lost. I can beat him by getting stronger Pokémon. It's what he said that bothers me. He told me that I don't love and trust my Pokémon enough. I'm furious that I lost to a bleeding heart like him. I don't have the time for you, for likes of you. And I do me goed ver. Die man doet me goed ver. Hij is helemaal gek geworden. Helemaal crazy. Maar ik had dus wel een ultra ball en dat is super chill. Nou, Bacon, laten we samen deze deur maar open doen. Even kijken, de paswoord en bla bla bla. We zijn binnen. En wie is deze man? Wie is deze mysterieuze man? Wie is deze? Mohaha. We've been waiting for you. So, you are penis. Me? You don't know who I am? It is me, Giovanni. The majestic Giovanni himself. Oh, I like niet bepaald op Giovanni, meneertje. Mohaha. I don't sound like Giovanni. I don't even look like Giovanni. How come? I worked so hard to mimic him. Jongens, het is iemand anders. Het is die Petrol die we nodig hadden. I am a Team Rocket executive. You must be trying to sneak into the radio transmitter room. Well, that's not going to happen. The room is protected with a special password. The password is Hell Giovanni. Surprised to hear it from me? Knowing the password won't help you, though. The door won't open unless I say the password. It only reacts to my voice. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Kijk wat een mooie man. En deze man heeft een Zangoose. En weet je wat ik met die Zangoose doe? Ik doe een Dragon Breath op deze Zangoose. Hoppakee, Dragon Breath. La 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 la. En nu tegen een Vigoroth. En die gaan we ook eventjes doodmaken. We hebben nog een Dragon Breath. We maken die man dood. Hoppakee, hij is neer. En nu tegen een Cherubi. Misschien kan Coco misschien een klein beetje aan. Ik heb geen idee. Of Banane zie ik toch wel niet. Want hij is wel 10 levels hoger. Hij doet Magic Leaf. Ah, rip. Oh, hij heeft overleefd. Oh my god, oh my god. Oh my god, door hypnose. Oh my god, je mist Coco. Van alle keren dat je moet missen, moet je nu niet missen. Je hebt 2 HP. Oh my god, hypnose. Je... Oh, hij is in slaap gevallen. Yes. Doe een pack op hem. Doe een pack. Oh my god. Je doet zo super weinig damage, jongens. Zo weinig damage. Hoe is het mogelijk, gek? Hij is nog steeds aan het slapen. Hoe is het mogelijk, gek? Oké, we doen nu eventjes... Ja, we blijven packen, want hij wordt zo meteen toch wakker, weet je. Je hebt half HP gebracht. Het is zo goed van je. Zo goed van je. Doe pack, hij woke up. Hij doet een... Je bent dood, Coco, maar ik ben trots op je. Oh, een harmkie heb ik ingezet en die is instant dood. Nice. Alright, we hebben deze man even mooi verslagen. Since disbanding Team Rocket 3 years ago, R. Giovanni has been missing. But we retain his...
been waiting for the right time for our revives of season. Wahahaha. Losing to you won't change the fact that you are unable to get into radio transmitter room. You need my voice to unlock it. Oh, en hij loopt echt. Oh, maar, oh, hij loopt tegen de muur aan. En hij loopt verder weg. En hij komt, ja, en dan gaat hij, doei. En dan komt een Murkrow en zegt, hell Giovanni. Oh, oh, oh mijn god, hij heeft de stem van een Metrol net opgevangen. You may be able to... Punt, punt, punt. Oh, hij gaat weg. Nee, nee, pak hem. Grijp hem. Grijp hem. Grijp die man. Grijp die bitch. Grijp die bitch. Hij weet, hij heeft die stem opgenomen. We gaan naar hem toe. Ah, daar is hij. Daar is hij, daar is hij. We moeten hem volgen. De password is, hell Giovanni. Pak hem, pak hem, pak hem. Waar is die bitch? Waar is die bitch? Die bitch is sowieso hier naar beneden gegaan. Sowieso is hij naar beneden gegaan. We gaan hem pakken. Daar is hij. Daar is hij, daar is hij. Pak hem, pak hem, pak hem, pak hem, pak hem. Ga naar beneden. Ga pakken, pakken, pakken. Alright, daar is hij, daar is hij, daar is hij. Pak hem, pak hem, pak hem, pak hem. Oh, hij zegt, de password is, hell Giovanni. Oh my god, hij rent weer weg. Pak hem, pak hem, pak hem, pak hem, pak hem, pak hem, pak hem. Daar is hij, daar is hij. Oké, okay. Voorzichtig, voorzichtig. Oh, wat doet hij? De password is, hell Giovanni. Oh, oh mijn god, oh my god. Ja, hij is open. Hij is open. The voice recognition system unlocks the door. Lekker, dankjewel Mirko. Tot ziens, mijn vriend. Tot ziens. Alright, we kunnen hier chill naar binnen toe. Laten we dat eens even doen. Hold it right there. Oh, wat is hier gaande? Wat is hier gaande? You can't let the brat like you do as you please forever. It hurts Team Rocket pride over and over again, making it lessen. You see? So it's time to finish you. However strong you may be, it is the two of us fighting at the same time. You have no chance of winning. Don't you agree? Hehehe. Sorry, baby. Now get ready to be trashed. Maar, daar komt Lens aan. Hold it. The two-on-one battle? That is so unfair. Typical of Team Rocket to be so sneaky. Allow me to join the battle. Hoppakee. Let's do this, motherfucker. What? You have an accomplice? Of an accomplice? Of an compagnon in ieder geval. Where are your sense of dignity? The interim bosses of the place of Giovanni. I'll show you how wrong it is to meddle with Team Rocket. Oké, okay, we gaan vechten. Let's go. Hoppakee. Double battle samen met deze fucking coole man. Alright, ik doe wel een ember op deze pincer. En daar doe ik vast wel heel veel damage op. Hij is pas level 8 in deze pincer. Holy shit. Maar hij is jammer genoeg niet dood. Want ember is nog steeds een kleine kut aanval. Maar toch gaan we nog een ember doen op deze man. En dan gaan we ze gewoon allemaal dood maken. Execute, gaat hij dood? Ja hoor, lekker. Pincer is ook dood. Super chill. En Bacon is level 26 geworden. Dat is ook super relaxed. Doe een Dragon Breath op deze Spiritomb om hem neer te halen. Maar blijkbaar doet deze Minum doet echt serieus alles. Hij doet een 1 Thunder en ze zijn dood. Let maar op, hier. Let maar op, let maar op. En hij doet een Thunder. En deze Ralt is dood. Ik hoef niets wat te doen. Super relax, super relax. Oké, okay, dankjewel hiervoor. We kunnen weer verder. But that's fine. The broadcast experiment was a total success. It doesn't matter what happened to this hideout now. We have much bigger plans. You come to the apprehensive team Rocket True Power soon enough. Enjoy yourself while you can. Hehehe. And okay. Sorry, Venus. I saw how well you were doing. So I'll just hang back. Now all there is left to do is to turn off the odd radio signal. Oké, we gaan hier naar boven toe en we moeten die shit uitzetten. Maar ik zag dat er natuurlijk electrodes aan zaten. Dus ik denk dat we die electrodes moeten vernietigen. It's a machine that is causing all the problems. I don't see the switch on it. We have no chance. We have to make all the electrodes faint. It should stop the machine from transmitting the strange blah blah blah. Oké, we gaan die doen. Ja, oké. Jij gaat de rechterkant, ik de linker. En we gaan met de eerste electrode beginnen en dan gaan we hem neerhalen. Dragon Breath op de face en hij is halverwege dood. Nice. En nog een Dragon Breath en hij is helemaal dood. Lekker, lekker, lekker. Gaat lekker met Lassie. Eén gat, nog twee te gaan. Alright, kom maar op Electrode, we gaan jou neerhalen. Je bent de ene laatste. Let's go for a fight. Let's go, Dragon Breath onder gezicht. Oh, maar deze is wel wat sterker. Deze is wel wat sterker. We gaan hier even andere dingen voor maatregelen. En headbutt op je face. Alright, looks better, looks better. Hij is gewoon dood, hij is gewoon dood. Lekker, lekker, lekker. Nog maar één te gaan. En hier is de allerlaatste. We gaan deze ook even lekker vermoorden. Fight me, motherfucker. Headbutt op de gezicht. Spark, doe jij op mij? Ik doe lekker een headbutt op jou en dan ben je dood. Of in ieder geval halverwege headbutt. En nu ben je wel dood, als het goed is. Toch? Ben je dood? Ben je dood? Dat is de vraag. Ben je dood? Hoppakee, je bent dood. Alright, we zijn eindelijk klaar. We can go down, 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 down. Oh, Lens ook klaar. Nice. Oké, ik was eerder. Ik was eerder. Ik was sowieso eerder. The odd signal has finally stopped. The lake should be back to normal. You're the best. Let me thank you on behalf of all of your Pokémon. Oh yeah, you should take this. I found it here. But I don't have any needs of it. Het is HM5. Ik kan eigenlijk vliegen. Oh, wacht, dat was nog 2. Welke is dit dan? Oh my god, a whirlpool. Teach it to a Pokemon that get across wild water. But keep this in mind. You can use it out of battles only with the badge of the Mahamakani gym. Oké. Okay.
Dus gaan we die gym doen? Ik denk het wel. Hey, dankjewel Lens voor je gesprek en doei, tot ziens, dag. Ik denk dat wij ook lekker naar boven te kunnen om lekker weer terug te gaan. En dan kunnen we eindelijk de gym verslaan. Eindelijk kunnen we deze gym verslaan. Wow, it's about time. Yo, de mensen, mogen bij de laatste video van het jaar. Hoe kunnen we deze shit beter afsluiten dan met een Pokémon video?